Waar gaan we plakken? Nee joh, die ga ik niet op de scooter plakken. Die gaan we wel. Lekker Plak hem achterop. Hè? Lekker kippetje. Zo. Ik heb hem leuk. Ja, en die ene, dit is bagger of zo. Die is ook grappig. Ja? Welke? Dit is bagger. Oké, kom op. Waar doen we die? Hier. Zo? Waar staat erop? Er stond nog een leuke bij. Ja? Hebben we nog meer leuke bij? Weken. Dat is de laatste. Waar gaan we die plakken? Hier. Gaan we die hiervoor doen? Oké. Daar staat.